Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het samen met Ronald de Zoete van energieaandelen.nl hebben over enkele actuele onderwerpen in de energiesector. Een van die dingen die actueel is de Amerikaanse economie. Ik heb al een paar weken geleden gezegd, dat ziet er niet best uit. En ja, die signalen die worden nu sterker. En een van de signalen die nu naar boven is gekomen is de restaurantbranche in de Verenigde Staten. Heeft eigenlijk aan de alarmbellen getrokken. Zo van, hé, maar we merken nu dat er veel minder mensen komen eten in de restaurants. Echt opvallend veel. Een ander punt is de reisbranche. Die merken dat het aantal boekingen voor de zomervakantie in de Verenigde Staten enorm tegenvalt. En er zijn ook heel veel annuleringen. Ja, dat zijn dan toch tekenen dat consumenten zeggen van, één, we willen niet naar de Verenigde Staten. Dat heeft alles te maken met importheffingen. En twee, de consumenten in Amerika houden de hand op de knip. En dat gaat consequenties hebben, ook voor de energiemarkt. Want het zou wel eens kunnen betekenen dat er gewoon minder energie verbruikt gaat worden. Ik zeg niet dat het zo is, maar het zou maar zo kunnen. Dus die economie van de Verenigde Staten, ja, dat gaat dan wel een vervelende zaak worden. Dat gaan wij als beleggers waarschijnlijk ook wel merken, denk ik dan. Ronald, hoe sta jij erin? Ja, we zien wel natuurlijk dat de onrust van Trump, zeg maar, onze impact in Europa, hè, die is groot zat dat het ons allemaal wat doet. En dat zal bij de Amerikaan ook niet minder zijn. En met het onverwachte en onvoorspelbare met name beleid van Trump zal ook, denk ik, de Amerikaan, de burger, doen beseffen dat hij beter wel een spaarpotje aan kan leggen voor alles wat komen gaat. Hè? Dus ik bedoel, als auto's opeens duurder gaan worden en alle importheffingen hun effect gaan hebben, mag 2, 3 maanden gaan duurder. Maar niemand heeft een andere mening dat de goederen voor Amerikanen duurder gaan worden. Dus ik snap heel goed dat de luxe dingen als even uit eten gaan, hè, of een dure vakantie of iets, die ga je gewoon eventjes op hold zetten. We weten allemaal dat de Amerikanen best wel op de pof leven. Ja, dus ik denk dat de impact van zo'n beleid van Trump ook wat groter impact heeft op het spaargedrag van de Amerikaan dan de gemiddelde Europeaan. Ja, ik kan het zelfs nog aanvullen, want ze hebben in Amerika 50 staten, dat weet je. In die 50 staten is er in iedere staat een instantie die de uitkeringen verstrekt. Zoals wij dat hier in Nederland ook hebben, hè, een landelijke uitkering verstrekken. En in 45 van de 50 staten zijn die uitkeringsinstanties die zijn gesloten dankzij Deutsche. En dat houdt in dat die ambtenaren die nu ontslagen worden, maar ook mensen die dus werkloos raken of ziek raken, die kunnen hun aanvraag niet doen, want er is niemand die die aanvraag nog kan innemen. En dat gaat betekenen dat heel veel mensen geen uitkering gaan krijgen als ze ontslagen zijn of geen werk meer hebben. Het gaat ook betekenen dat mogelijk die uitkeringen in maart helemaal niet gaan plaatsvinden. Dus ik verwacht dat er echt enorme problemen gaan ontstaan door juist die onderkant van de samenleving, die afhankelijk is van uitkeringen, dat die zometeen zonder geld komen te zitten. En dat kan echt een enorme impact in de economie hebben en dat gaat een schok geven. Dus voor beleggers wil ik dan wel waarschuwen van let op, want die beurs, ik ben bang dat ineens dat er een schok kan komen, daar ben ik niet gerust over. Waar ik naartoe wil ook, is het, en dat is misschien wel opmerkelijk, want we zien van alles en nog wat. We hadden verwacht dat die olieprijs, dat die, omdat er Europa geen of weinig olie van Rusland afneemt en de stromen anders lopen, dat die olieprijs ja, behoorlijk zou bewegen en mogelijk enorm omhoog zou gaan. De gasprijs gaan we het ook zo over hebben, maar de olieprijs is op dit moment, WTI is $66 en Brent is $70 per vat. En dat valt eigenlijk dus mee. Dat is relatief goedkoop. En een van de misschien wel gekke producten die daardoor eigenlijk geschaad worden, is gerecycled plastic. Renewi heeft hier in Nederland aangegeven, wij gaan daar niet meer in investeren, want we krijgen het niet verkocht. Nou, dan is dan de vraag, en dat wil ik jou ook vragen, wat is die combinatie van Renewi, gerecycled plastic, met de olieprijs? Is die combinatie er wel? Want dat is wel wat Renewi doorgeeft als reden. De bedrijven die dat gerecycled plastic moeten kopen, die kopen dat niet bij Renewi, maar die hebben liever nieuw plastic wat nu gemaakt wordt. En Ronald, je hebt ongetwijfeld een reden waarom ze liever nieuw plastic hebben dan dat gerecycled plastic.
Ja, nou ja, zoals al vaak natuurlijk de prijs die bepaalt dat inderdaad. De olieprijs die gaat belangrijk zijn voor een raffinaderij, omdat zeg maar de olie wordt omgezet in het halffabrikaat naphtha heet dat. Nou, die naphtha die kan je dan vervolgens weer omzetten in ethyleen en propyleen. En die producten worden weer vervolgens omgezet in plastic tassen, alles wat maar even in duurzame productie kan zitten of in artikelen, consumentenartikelen. En die NAFTA-prijs, die is relatief stabiel gebleven. We hebben even gekeken, januari 2024 is ongeveer hetzelfde, 2025. Dus daar zit het verschil niet zo in. Wat we wel weten is dat die chemische sector eigenlijk al jarenlang slecht loopt. Nou, als je zo'n fabriek hebt, je kan niet 10% of 20% lopen. Hè. Je zal altijd in de buurt van 60, 70, 80 moeten lopen. Al wil je alles. Je moet alle systemen onder druk houden. Je hebt verplichtingen onder contract. Daar kan je niet onderuit. Ook al maak je verlies onder contract. Ja, jammer dan. Je moet het wel produceren. Dus wat er denk ik gebeurt. Is dat die fabrieken die maken gewoon een x aantal tonnen plastics. En die moet ze afzetten. Ja, en als je dan zeg maar meer produceert dan dat je onder contract kwijt kan, dan moet je dat op de spotmarkt kwijt. Nou, daardoor heb je dus meer vraag, of sorry, meer aanbod dan vraag. Zakken die prijzen van die plastics. Ja, en als jij dan een plastic koper bent, dan zeg je ja, oké, weet je, als het om het even is, of het is zelfs wat goedkoper, dan koop ik liever nieuwe natuurlijk. En met die nieuwe is natuurlijk een hele andere kwaliteit. Vaak is dat toch wat makkelijker. Zijn ook die systemen van die klanten natuurlijk op afgesteld. Dus het is heel wrang, inderdaad, dat ja, goede initiatieven, dat zie je wel vaker met die groene initiatieven, eigenlijk alleen maar met subsidie nu ja, omhoog kunnen. En of de olieprijzen straks omhoog gaan, dat zou je dan hopen voor zo'n industrie. Maar eigenlijk is dat heel raar, want dat willen we helemaal niet. Want dat is een fossiele brandstof waarvan we juist niet willen dat iedereen het op gaat pompen, omdat het veel meer oplevert. Dus het staat echt inderdaad precies op gespannen voet met elkaar. Ja, en zeker als de economie van Amerika flink geraakt gaat worden, dan gaat die vraag naar olie eigenlijk minder worden. Dan krijgen wij in Europa ook een economie die zwakker is. En dan is die vraag ook hier minder. Dus die olieprijs, ja, die kan bijna niet omhoog. Dus het blijft voor de duurzame sector een probleem. In dit geval. Maar ook de duurzame energie zal daar mogelijk wel een probleem mee krijgen. Want ook die heeft natuurlijk het feit, er is een kostprijs. En als olie goedkoop is, ja, dan blijft die kostprijs natuurlijk ook een punt. Hoe zit het met de gasprijs, Ronald? Nou, misschien kan ik wel eventjes een linkje maken, Tom, even naar een rapport wat ik nu ook geschreven heb. Kan ik ook even wat delen met jullie. Dus ik zal eventjes mijn slide nu delen. Als het goed is, dan zie je dat nu groot in het scherm staan. Dit is waar ik eigenlijk. Nou, dit komt dus volgende week maandag komt dit op de markt. Dat is het olierapport. Jij vraagt even bewust naar aardgas, hè, maar dit is in ieder geval ja, voor wat in ieder geval gaat spelen in 2025 met allemaal nog bedrijven, aandelentips die erin staan. Ga ik één stukje verder. Dit is het aardgasrapport 2024, zie je rechtsboven. Dus uiteraard gaat dat 2025 worden. Dat komt begin april. En ja, wat verwacht je van die aardgasprijzen en waarom is 2025 nou zo bijzonder? Nou, laat ik even dit eventjes passeren, komt volgende week aan boord. Maar gaan we even terug hier naar dit plaatje. Nou, aardgas is een product wat normaal gesproken in de winter natuurlijk heel erg weersgevoelig is met kou. En in de zomer onderschat het ook niet hè, met de airco's die moeten gaan draaien. Als je extreme warmte krijgt, dan ga je dus ook aardgas nodig hebben. Of de zon nou schijnt of de wind nu waait. Hè, die airco's die slurpen echt heel veel. En met name lopen die natuurlijk niet verbazingwekkend ook in de nachtelijke uren. Want die mensen willen gekoeld worden thuis. Dus ja, wat zien we nou? We zien eigenlijk een ontwikkeling van steeds hoger worden. Prompte, dat noemen ze dus op hele korte termijn, hebben we het over dagen en weken, stijgende aardgasprijs. Ik heb het ook paars gemaakt. Je ziet ook de eerste regel, dat heet ook cash. Nou, wat bedoelen ze met cash? Dat is dus dat je dat heel snel moet kopen. Je hoeft natuurlijk niet met cash te kopen. Je gaat dat natuurlijk met digitaal geld, hè, maar ze bedoelen daarmee heel snel. En je ziet al dat de 4,3, bijna $4,4 per miljoen BTU geraakt is. En dat is dus, we zitten nu echt aan het hoge niveau. Maar je ziet, als je goed verder kijkt, daarom heb ik het ook eventjes uitgeprint, eigenlijk die prijzen alleen maar oplopen, ook in de zomermaanden. Je ziet niet dat er een dip zit. Normaal zit er altijd een dip in die zomermaanden, omdat je zeg maar vanaf april tot ongeveer juni
heb je niet die extreme hittes. En dan in juli, augustus, september krijg je dat warmere weer. Dus daar kan je dan zeg maar korte termijn, hè, wanneer er dan opeens een extreme hitte is, kan je wat beweging zien. Maar daar zijn we nu nog niet. We zitten pas in maart. We zitten eigenlijk gewoon nog in de wintermaand. Maar wat we dus zien, dat als je doortrekt zelfs helemaal, dat we in januari al richting de 5,7 gaan. Nou, we zitten dus nu, wat je er net al zei, ik zat het eventjes te controleren, dat klopt, je zit er met aardgas zit je nu op 4,6, dus op 5,6. Dus dat is nog een hele dollar komt er dan nog bij. En dan hebben we nog niet eens, zeg maar, ja, wat gaat Europa doen? Hoeveel gaan we daadwerkelijk nodig hebben? Dat wordt nog ook een hele uitpuzzelen. Maar wat we dus zien is dat eigenlijk, ja, je weet, een bedrijf maakt in Amerika winst als je ongeveer zo rond die 2,5, 2,8 dollar per miljoen BTU. Dus die gaan enorm geld verdienen. Dus als beleggers moet je gewoon echt nu gaan zorgen dat je in gaat stappen in die aardgasaandelen. Nou, rechts het plaatje natuurlijk, dat is eigenlijk meer iets voor de wat langere termijn. Maar dat begint nu ook echt wel serieuze vormen aan te nemen. Het is 2025 hè, en we zitten heel dicht bij 2026. Dan zien we dus, afhankelijk van het rapport wat je leest, de allernegatiefste voorspelling is dat we 3 keer meer gaan gebruiken in 2040. Naar zeg maar, dit soort berichten dat uitgaat van al 10 keer zoveel in 2026. Dat is een enorme range. Maar ja, je begrijpt ook wel als grote bedrijven als Microsoft en Google echt dus letterlijk tientallen miljarden en sommigen dus zelfs al 100 miljard hebben geïnvesteerd in AI. Ja, dat die vraag echt gaat komen. Die datacenters zijn gewoon nodig en die moeten nu neergezet worden. Dus ja, voor beleggers, hè, als we gaan hebben over even tijdshorizon 1 tot 3 jaar vanaf nu, ja, is dit volgens mij maar één kant die het op kan gaan. En dat is dat aardgas voor de komende 2, 3 jaar echt heel duur gaat worden. En dat is even los, even of er nou wel of een warme, koude zon. Dit gaat uit van gemiddelde temperaturen, deze futures. Dus er hoeft ook niet veel te gebeuren als je een storing krijgt in de productiekant. Want storingen in de vraagkant heb je zelden, eerlijk gezegd. Het zijn als er storingen komen, is het vaak in de productiekant. Of je krijgt extreem zomerweer. Nou, ik zou niet zien waarom dat dit jaar niet zo zou zijn. Hè. We hebben alle zomers hiervoor hebben we ook extreem weer gehad. Wel op verschillende plekken. Maar dat gaat ook leiden tot een bepaalde impact. Dus ja, als dit al het plaatje is zoals je het nu ziet, dan zou ik zeggen, nou ja, dit is wel denk ik een kans voor de komende 1, 2 jaar zeker om hier als belegger echt goed geld aan te verdienen. En volgende week gaan we er wel even wat verder op in. Lijkt me mooi, want ja, het is een sterk verhaal. Ik denk dat het inderdaad de kans maakt om behoorlijk te stijgen. Het moet interessant worden voor beleggers. Ik denk dat het ook is. Oliebedrijven maken ook geld als water, dus het blijft ook echt gigantisch goed gaan. Wij kunnen niet zonder olie, we kunnen zeker niet zonder aardgas en die vraag die zal enorm zijn. En ja, dit is duidelijk. Hey, ik spreek jou volgende week weer. Hartstikke bedankt dat je er weer bij was en alle kijkers bedankt voor het kijken en tot snel. Ja, graag gedaan. Tot volgende week. Hey, houdoe.